In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurelio Nobrega en ik val tijdelijk in voor Oscar van Dam, die nu van een welverdiende vakantie geniet. Dit zijn de nieuwsberichten van vandaag. Aanhoudingen in het onderzoek naar de moord op rapper Bucci. Het gaat om een man met initialen DMG van 44 jaar en een vrouw met initialen JCR van 38. Dat zegt het Korps Politie Curaçao. Ze worden verdacht van betrokkenheid in de moord op rapper Bucci. In opdracht van het OM heeft een huiszoeking plaatsgevonden in Kaya Aura Winkelaar. Daarbij is ook een vuurwapen aangetroffen en geconfiskeerd. Het gaat mogelijk om het wapen dat bij de moord is gebruikt. Er zijn ook andere spullen in beslag genomen voor nader onderzoek. Het is een terugkerend thema op het eiland. Alweer veel zwerfafval in het gebied Salinha. Althans rondom de scholen in Salinha. Er lag weer veel rotzooi rond de scholen in Salinha. Dat zegt de Kunukuman tegen de Extra na de zoveelste schoonmaakactie in het gebied afgelopen weekend. Daarbij werd 277 kilo zwerfafval opgehaald. Met name glazen en plastic flessen zijn weer de grootste boosdoeners. Het afval is ter recycling en verdere verwerking aan onder andere Celicor overgedragen. Je zult het niet geloven, maar er is een ware illegale huisartsenpraktijk aangetroffen in een hotelkamer in Punda. Inspecteurs van de overheid hebben in een hotelkamer een huisartsenpraktijk aangetroffen. Het gaat om een hotel in Punda. Na een gouden tip werd het hotel door de autoriteiten bezocht. Bij controle trof het inspectieteam apparatuur en andere hulpmiddelen aan waarmee een Venezolaanse dame een illegale huisartsenpraktijk heeft opgezet. De dame zou het apparatuur daar hebben voor eigen gebruik, althans dat zegt ze tegen de politie. Die vond tijdens de controle een hoeveelheid gebruikte naalden die ze voor zichzelf zou gebruiken. Ook vond de politie een bord met alle diensten die deze arts aanbiedt, waaronder behandelingen voor Parkinson, MS, oftewel multiple sclerose en verschillende andere aandoeningen. De praktijk is ondertussen ontmanteld. Refineria di Corso start een nieuw headhuntingsproces. Dat zegt de Refineria di Corso in een persbericht. Het RDK ontkent daarin dat het nog in gesprek zou zijn met een van de 3 partijen waarmee het eerder heeft onderhandeld voor beheer van de Isla-raffinaderij. Dit naar aanleiding van berichten daarover in verschillende media. Deze berichten kloppen volgens het RDK niet. Het RDK heeft sinds het stuklopen van de onderhandelingen met de betreffende partij een nieuw headhuntingsproces opgestart om een nieuwe beheerder voor de raffinaderij te vinden. En de diefstal van stroomkabels neemt weer toe. De afgelopen tijd zijn er hier nogal wat klachten over binnengekomen bij de politie. Deze zijn over het algemeen populair bij dieven wegens de koper die eruit wordt gehaald. De dieven slaan meestal hun slag op plekken waar weinig mensen komen. Het stelen van kabels veroorzaakt nogal wat overlast. Eindgebruikers komen vaak zonder stroom te zitten en het kost Aqualectra veel geld aan maankracht om ze weer aan te sluiten. Het bedrijf en de politie hebben genoeg van de situatie en gaan hard optreden tegen deze kabeldieven. We gaan even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuwsberichten. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. En we zijn terug van de reclame en gaan verder met de nieuwsberichten. Het OM vraagt aan vertrekkende leerlingen om hun boete te betalen voordat ze naar Nederland afreizen. Er moet nog een kleine groep leerlingen naar het buitenland voor hun studie. Het Openbaar Ministerie doet daarom nog een laatste oproep aan leerlingen met openstaande boetes om deze zo spoedig mogelijk te betalen.
Openstaande boetes kunnen blijven oplopen en op een gegeven moment aan de rechtbank worden overgedragen voor behandeling. Het OM doet daarom nogmaals een oproep om die boetes zo snel mogelijk te betalen. En elektrische auto's vallen binnenkort onder het zogenoemde nultarief. Dat zegt minister van Financiën Javier Silvania. Het initiatief komt van de Kamer van Koophandel. Met een nultarief wordt het gemakkelijker om deze voertuigen te importeren. Volgens de minister zal het wel meevallen met het verlies voor de staatskas. Het voordeel valt te behalen op het gebied van milieu. Er zijn nog te weinig elektronische auto's in de circulatie op Curaçao. Met een nultarief kan er hier mogelijk een verandering in komen als mensen eerder geneigd zijn om een elektrische auto te kopen. Tijdens een controle bij de Venezolaanse Barcos is er een partij van 1200 kilo aan pompoenen aangetroffen. Het inspectieteam van MEO heeft de lading bij een controle bij de Venezolaanse Barcos aangetroffen. De betreffende verkoper had niet de nodige vergunningen. De pompoenen zijn in beslag genomen totdat de nodige papieren daarvoor zijn geregeld. En de ICT-sector moet de vierde economische pilaar van het eiland gaan worden. Dat zegt minister van Economische Ontwikkeling Ruisandro Seintje. De minister vertrekt binnenkort samen met minister van VVRP Charles Cooper naar Miami, samen met een delegatie van 20 lokale ICT-bedrijven. De delegatie gaat deelnemen aan een bekende conferentie waar verschillende Caribische landen aan zullen meedoen. Daar wil men nieuwe contacten gaan leggen en nieuwe samenwerkingsverbanden aangaan op het gebied van ICT. Minister Seintje wil dat de vierde economische pilaar van het eiland op de ICT-sector gaat rusten. Dat waren de berichten van vandaag. Morgen zijn we terug, dezelfde tijd, met meer nieuwsberichten. Fijne dag en tot morgen.